Vandaag leggen we struikelsteentjes voor Benjamin Hollander en zijn dochter Frida. Zij namen hun intrek in een appartement in dit huis in april 1939. De Duits-Joodse Benjamin Hollander wordt geboren op 14 mei 1859 in het Duitse plaatsje Reue, dat nu een deelgemeente van Eschweiler is, nabij Aken. Hij is het tweede kind in een rij van 10 kinderen van Moses Hollander en Hubertine Hartog. Tot de sterk vertakte familie Hollander behoort ook Anne Frank via haar moeder Edith Hollander. Als Benjamin 30 jaar oud is, trouwt hij met Wilhelmina Lichtenstein. En het stel krijgt 5 kinderen: Sophie, Leo, Frits, Max en Frida. Aanvankelijk handelt Benjamin in ijzer en lompen, maar in 1921 richt hij samen met zijn zonen Leo en Frits de firma B. Hollander en Zeunen op. Het bedrijf zal uitgroeien tot een van de grootste ijzer-, staal- en machinebedrijven in het Rijnland. Een van Benjamins kleinkinderen herinnert zich hem als een hele aardige man, die ook goed voor zijn medewerkers zorgde, in die tijd al. Zo gaf hij zijn chauffeurs geld mee, zodat ze onderweg koffie konden kopen. Hij zorgde ervoor dat ze zich op het werk konden omkleden en douchen. En hij zorgde ervoor dat er een kantine was, waarin ze hun eten konden opeten. Wanneer Benjamin 65 jaar is, en dat is in 1924, dan overlijdt zijn echtgenote Wilhelmina. Maar gelukkig gaat het hem zakelijk wel voor de wind. Ook de ongehuwde Frida werkt in het familiebedrijf en daarnaast zorgt ze ook voor haar vader, die toch een beetje op leeftijd begint te raken, en ze woont ook bij hem in. Maar goed, in de loop van de jaren 30 worden de Joden in Duitsland steeds verder uit het maatschappelijke leven verbannen. Ze moeten hun spaartegoeden, hun paspoorten en andere bezittingen inleveren. Ze verliezen hun baan en hun Duitse staatsburgerschap. En ze worden ook geweerd uit winkels en scholen. Deze anti-Joodse maatregelen treffen ook Benjamin en zijn gezin. Na de kristalnacht van 9 op 10 november 1938 worden Benjamins zonen, oftewel Frida's broers, Leo en Frits, gearresteerd. Om de gedwongen verkoop van het familiebedrijf af te handelen, wordt Leo snel vrijgelaten. Frits wordt naar Buchenwald gestuurd, waar hij na 4 weken gebroken van terugkeert. Thuisgekomen probeert Frits tevergeefs naar Mexico te vluchten. Benjamins zoon Leo heeft meer geluk. Hij slaagt erin om 1 maand voor het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog te emigreren met zijn gezin naar Zuid-Rhodesië. Dat is het tegenwoordige Zimbabwe. Nu het leven in Nazi-Duitsland voor Benjamin niet langer mogelijk is, vluchten Benjamin en Frida in april 1939 naar Maastricht. Frida en de dan 80-jarige Benjamin komen hier in een appartement op de Koning Clovisstraat 84 te wonen. Ze slagen erin het appartement te meubileren met zelf meegebrachte meubels, de belastingen te voldoen voor het behouden van een auto en enkele sieraden achter de hand te houden. Wat ik zelf wel bijzonder vind, is dat er een aantal familieleden van Benjamin en Frida hier in Maastricht of in de nabijheid van Maastricht woonden. Zo is er zijn neef Sali Blech, voor wie we 2 jaar geleden in Heer een steentje gelegd hebben. Die was een jaar eerder naar Maastricht gekomen en hij heeft zelfs enkele maanden bij Benjamin en Frida ingewoond. Er is Benjamins nicht Mathilde Beesman. Zij woonde ook in Maastricht. En er is een neef in Heerlen. Het is dan ook heel waarschijnlijk dat deze familieleden elkaar ook hebben bezocht tijdens hun verblijf hier. In ieder geval tot aan hun arrestatie, deportatie of onderduik. Wanneer de eerste deportatieronde van 25 augustus 1942 wordt aangekondigd, begraaft Benjamin de sieraden hier in de tuin van dit huis. En hij stelt zijn buurman Petrus Dobbelstein daarvan op de hoogte. Uiteindelijk zal meneer Dobbelstein ook na de oorlog zorgen dat die spullen, die sieraden, teruggegeven worden aan Benjamins zoon Leo. Benjamins zoon Leo is de enige die de oorlog overleeft. Leo heeft 3 dochters gekregen
waarvan er 1 nog leeft, en dat is Doris Hollander. Ik heb haar kunnen opsporen en toen vertelde ze mij dat haar zus, dus een andere kleindochter van Benjamin, nog wat memoires had opgetekend, wat staccato neergeschreven, maar goed, die zijn gebundeld in een boekje. Uit dat boekje is de informatie gekomen op basis waarvan onder andere deze biografie is opgetekend. Op de deportatielijsten van 25 augustus 1942 komt Benjamins naam niet voor, die van Frida wel, maar ze zal niet meegaan met dit transport. We weten niet precies waarom niet, maar misschien krijgt ze toestemming om voor haar bejaarde vader te blijven zorgen. In Limburg werden oudere en zieke Joden tot 10 april 1943 vrijgesteld van deportatie. Het gevolg daarvan was dat de Joodse bevolking van Limburg tot die datum, tot april 1943, uit overwegend ouderen bestond. Maar goed, ook deze groep Joden moet uiteindelijk Limburg verlaten, gedwongen, en komt dan terecht in kamp Vught. Dat geldt ook voor Frida. Na een kleine 5 jaar hier gewoond te hebben, wordt ze op 8 april 1943 op transport gezet naar kamp Vught. Van daaruit wordt zij via kamp Westerbork gedeporteerd naar Sobibor en direct na aankomst vermoord. Ze sterft op 9 juni 1943, 44 jaar oud. Benjamin die krijgt van de autoriteiten toestemming om opgenomen te worden in een bejaardentehuis aan de Gasthuisstraat 19 in Meersen. Maar uiteindelijk wordt ook hij eind maart 1944, hij is dan 85 jaar oud, opgepakt en via Westerbork naar Auschwitz gestuurd. Daar wordt hij waarschijnlijk direct na aankomst op 8 april 1944 vermoord.